Goedemiddag Gallière en welkom bij het programma Doch het Vaardientwerp. Van harte welkom in de Westereen. Mijn naam is Sietske. En mijn naam is Annie. En wie gaan er jullie het mooiste mooien? Wij beginnen joet met de band van de Evenbieren basisschool de Westerijn. Naast me zit juf Elian. Wat kun je voor iets doen? Wij gaan een heel mooi vers uit het mooiste musical, dus Feest van Smaaks, jongen. Wat we jong uitvieren in Old Dutch. Deze groep is dus de groep 6. Die had de hoofdrol, maar samen met groep 12 jaar gaan ze weken oefenen. Hoe een feest van smaak, hoe eten, lekker eten. Net lekker eten, maar al je lekker ding. En je mag het maar eens even jaren, want het is een super feest. Hé jongens, zet hem op, hè? Wie ben heel benieuwd en heel veel succes. Dankjewel. Nou, dat is prachtig. Bij mij zitten twee sporttalenten uit de Westerijn. Sandra de Hoop, Anouska Koster. Anouska, wat doe je nou eens voor sport? Ik ben aan het wielrennen. Aan het wielrennen. En hoe lang doe je dat al? Zo'n 6 hier. 6 jaar alweer. En wat is nou de allermooiste overwinning die je gewoon hast? Ja, dat is varig hier bij, in de etappe van Omloop van Borselen. Die meerdaagse van internationaal niveau. Dat is wel heel mooi. En dat is in Boeteloon zeker? Dat is in Nederland. Dan ben je ook al in Nederland. Ja. En doe fiets alleen nog in Nederland of in Boeteloon? Ik fiets nu op heden, fiets ik een prot in België. Goh, knap jij. En mag je dan ook een prut allemaal litten? Ja, een hele prot. Het is nou eigenlijk alleen nog fietsen en squallen. Fietsen en squallen. Goh. Nou, hey, succes met je verdere carrière. Ja, dankjewel. Ik ben nu naar Sandra. Hi. Sandra, wat voor sport doe je? Ik doe gewoon judo. Dat is een judo. Ja. En wat is nou eigenlijk die mooiste resultaat? Was bij Helle Haast. Ik stond bij mooie medailles lezen. Ja, dat klopt. Nou, mijn mooiste medaille is eigenlijk... die is al een Scoffelien van 2012. Toen werd ik 12 van Nederland. En voor het jaar werd ik echt 12 van Nederland. Dus dat ben in Nederland mijn mooiste prestaties. Knap, ja. En sport doe ik in Boeteloon? Ja, ik zal zelfs vanaf volgende week in een Duits team judoën. In de Bundesliga. Dat had ze bij voetbal, ik was steeds maar. Geweldig. Dus ja, dan kom ik uit van Duitsland eigenlijk. Is het ook heel spannend? Of Ja, maar ik had er ook heel prettig zin in. wat kun je je voorstellen? Dat is een geweldige uitdaging. Ja. En wat doe er ook een prut allemaal litten? Ik maak er ja, op zich wel, vooral van mijn gewicht maken dan van litten. Ja. Dat is niks van jullie ook. Hey, dan bedankt en succes met die verdere carrière. Dankjewel. Ik zie je bij Jelma en jammer wat haast deze tafel prachtig mooi dekt. Waar haast dat leerd? Ik heb geleerd op een middelbare hotelschool van het Friesland College. Het Friesland College, ja, dat is ook een hele goede school voor zelfs. Hey, wat staat er hier op het menu? Om te beginnen hebben we een Franse goulaschsoep met Franse stokballen. Het hoofdgerecht dat is een Franse pignon. Daarna hebben we als dessert een Franse bavarois. Nou, dat klinkt hartstikke lekker. En wat voor wien skenks daarbij? En we hebben Pinot Noir uit de Bourgogne. Nou, dat klinkt hartstikke mooi. Wij gaan eerst verder met het Westereen en IJs. Bonjour, welkom bij het Westereen der Nees. Roger Rink is hoe zie ik. Ik ben Roger Rink. Consternatie in de politiek Den Haag.
Marianne Thieme, die had... Marianne Thieme had lucht gekregen van het doe-incident juster. Ze moet onderwijs wijzen. Je hennen met een stel linkse dierenactivisten. Maar het is net zo goed om naar Salem Leeftijd te gaan, want die had nog wel zijn mes in de boezem. In Oornees, de voedsel- en warenautoriteiten hadden een horecazaak naar eens jongen. Want je hier een doe op een pan in plaats van een hele hen. En er zit ook nog een kogel in. Dus een klacht is om intjennen. En dan op naar het filmpje. Ja, maar hey, wat ik wil gezongen eten. Oh, ja, komt hier. Ik kom mee. Oh ja, groene spul. Omdat ik wat smaak hoor. Ja, scherp goed hartstikke. Ja, ik wil mee. Och, heren, jonge Frans. Zie ik het wat? Ja, jongen, ik denk maar zo, wat van kort goed, dat is van mensen kijk goed. Ja, dat liggen mensen aan. Ja, jongen, die samenstelling, joh, van die van het spul, dat is hard bij, dat kist net hier met zijn kakje. Wat is dat van orde dan? Nou, ik moest een meer een klein beetje voor mensen weghalen en ik denk, nou, dat is toch al wat trots. Dat val ik helemaal net op. Ja, jongen, maar dit is Monterrey. Ja, dat smaakt ook mooi. Maar ja, dat is gelijk. Ja, nee, dan. Ja. Nee, geel, dan maar zien en eend en gaat gewoon nou, jongen, Ja, leven, dat is een jongen. blikje, ja. De mensen dat vroeger gewoon hier, dan was het net als een woordkamer. Nee, jongen. Nou, goeiedag Frans. Ah, Ik maar ontwikkeling dus. ja, dat weet ik, maar ja, maar zo wat gebeuren, hè. Zeker, ja, maar zal ik wel wat eten gaan maken, hè? Ja, ik mag wat eten, een klein beetje van mensen en zo. En dat mag wel even goed gebeuren. Ja, best. Ja. En de beesten, zullen we wel wat gaan maken? Oh nee, dit is net voor de beesten. Is het niet voor de beesten? Nee, voor de mensen. Voor de mensen? Ja. Hoe hè? Wat is het even brouwen? Oh, dat moet een schotel worden, dat vuur in zet, weet je wel. Ja, best. Ja. Ah, goeiedag, maar dit treffen we. Haha, dit is een geschenk uit de hemel, joh. Een beetje. Oh, jongen. Dat wordt extra. Hup met me, maar... Even... Brand al hier goed. Dat is ons hadden. Ach, heren, jongen. Dit wie vroeger zo net, hè? Ja, jongen, al je luxe langer. Ah, jongen, dit is de meeste een keuken dan net. Oh. Je kent de meeste wat meisje. Nou, jongen, ik zal even door, ja. Wat hebben we hier? Laten we eens even zien. Die moet er net uitvliegen aan. Zo. En we hebben al een krap geslagen. Zo. Nou. Zo. Best genoeg. Nou. Nou, let nog maar even zien. Ah, zo lekker eten. Met Frans en Levi. Ah. Ik zie hier naast onze kok van Joet, Frans Zwaagstra. Frans, wat is het geheime ingrediënt van Joet? Nou, ik heb mijn hele leven altijd mijn eigen kok geweest. Nou ja, ik ben nog 46, dus dan mag je het op laatst wel eens weten wat lekker eten is. Ik ga goed mijn baas erop dienen. Dat is echt een natuurlijk mengsel. Zeg maar, dat al hier echt, daar zit vuur in, zeg maar, daar krijg je spierballen van. Het moet altijd wel goed worden. Nou, dat klinkt heel best. Zullen we eens even jaren wat onze gasten ervan vinden? Ja. Goeiedag. Ik ben de kok. Ik ben de kok. Geweldig. Ja, hè? Had het wat smakkers, joh? Zeker, die zeggen, het heb je nog eens lekker smaken. Maar als je me net vertellen wat erin zit, want dan schrik ik misschien van. Maar dit is heel lekker. Want je hoort al langer al je klachten en zeker mensen, maar ik brouw het altijd zo.
dan kan je wel 100 jaar worden. Want het is al hier uit de natuur wij 100%. Ja, maar keert niks aan. Ik zou zeggen een smakelijke voortzetting. En wij gaan verder naar Annie. Ik sta bij uw schilder Ring Dauma. Ik ben wel in een skierig. Hoe vier is het met schilderij? Nou, het zit mooi op het begin er in elk geval. Maar die ben er nog lang net op een. Het begint er op de liedje. Succes! En van uw schilder, Jennik Oer, naar uw jonger. Welkom. Wat is die naam? Ja, ik ben Gaten Bos, maar ik ben 16 jaar oud. 16 jaar oud nog maar. Ja. En dat is jongst echt wel van je werk of is dan naar school? Nee, ik ga naar school, ik zit nog in het examen hier. En je neigt ook naar 2 jaar doen. En dit ook erbij, ik vind het prachtig. Ja. Nou, haast het smoor er ook in de gaten. Ja. Haast ik nog andere hobby's? Ja, ik hinderie. En ik tennisje wel eens wat. En ik hou hier wat beestjes en spelen, dat vind ik prachtig. En de muziek natuurlijk, hè? Nou, hartstikke leuk. Wat is voor de jongen? Ik ga van de jongen. Out on a Weekend van Neil Young. Samen met de mondharmonica en de gitaar. Succes, zet hem op. Ja, dank je. Buy a pickup, take it down to LA. Find a place to call my own and try to fix up. Start a brand new day. The woman I'm thinking of, she's loved me all up, but I'm so down today. She's so fine, she's in my mind, I hear her calling. See the lonely boy out on the weekend, try to make it big. Can relate to Joyce, tries to speak and can begin to say. Got pictures on the wall, they make me look up from her big brass bell. Now I'm running down the road, try to stay up somewhere in her head. See the lonely boy out on the weekend, try to make it big. Can relate to Joyce, tries to speak and can begin to say. Dank u wel. Ik sta hier bij 2 hele ondernemende broers, namelijk Roelof en Willem de Jong. Willem, wat is die beroep? Ik ben bakker bij Eddie de Jong, de echte bakker uit Westerleen. En had Eddie de Jong die de fijne kneepjes van het vak wat leert? Ja, tuurlijk. Ja, ik ben er maar opgegroeid, dus ik dacht, ik maar bakker worden. Nou ja, en, ik ga een aantal prijzen wonen, zaten zien, die steen je. En nou ja, de prijzen die ik won hebben met het bolenbakken vooral, dat lijkt me wel heel goed. En nou, dit is hier van
de prijzen die ik won had laatst met de Migrano trofee, daar hebben we een echte bolen op ontwikkeld hier in de Westerijn. Dat is de Westerrijner bolen. Dat is een supermalse bolen. En een vezelrijke, voedzame bolen dat. Nou, hartstikke mooi. En wat was later nou? Word je later niet verder? Ja, je wil ook al niet verder gaan, want ja, dat is, het is een heel mooi vak verder. En ja, er is heel veel dingen kan er bereiken. Hartstikke bedankt. Hier is dit Roelof. Roelof, wat is die beroep? Wat mijn beroep is? Ik maak ijskoos. Wat dus ik bij de bakkerij wil met alle ingrediënten wat we daar uit Helly maar kom ik wel uit de bakkerij wij. En ja, daar maken we alle verschillende soorten ijskoos van. Ja. Klinkt leuk. En wat voor ijs had je het mij? Ik ga de Friese producten ijs mee. Dat is de Friese zoekerbal hak mij, de Dumkes ijs hak mij, de Berenburg ijs hak mij om Friesland toch een beetje te promoten. Ja. En waarom had je deze ijsko-soort nu gekozen? Nou, omdat ik zei de ingrediënten komen bij ons uit de bakkerij. Zoals de zoekerbal ook, de Dumkes ook, nou de Berenburg hebben we net. Maar daar kunnen we heel snel ijskoos van maken, ja. Man, hartstikke bedankt voor dit interview. Wie komt verder naar Annie? Ach heer, dat goede sterker wijzen. Water en mooi dan. Ach heer. Nou, waar kom je? Du mag hier blijven. Du mag hier blijven. Ik mag niet meer blijven. Ja, maar... Tja. Ja. Ik zei, je zet een mooi prachtig meisje. Ja, dat hakt wel schoon, dat is al je meisje, maar had het voor ons gereden, schoon? Ja, nou, dat was toen net zien. Had je een kleine maar kon? Ja, we hadden maar dan mag je weer weten, want deze meisjes die kennen wel wat. Ik wat handel voor. Ja, dan had je handelen. Maar steen. Je mag naar die man gaan. Ik mag naar die man gaan. Hoi, man. Ja, kerel. Ja. Nou, dan mag je erbij weten, want ben je al je meisje dat die koffer je hebt. Ja, nou. Ik moest nou, mij maar even goed, ja, hè? Ja. Du bent mijn vrouw net, hè? Nee, ik heb wel wijzen, maar ik ben de zuster van de vrouw. Ja, maar dat meisje, dat had je helemaal... mijn vrouw in de ziektewet zit, best toe mij, hè? Ja. En jij zit in de vierde fase. Ja, die zit in de vierde fase. Ja, nou. Zonder uitkering. Zonder uitkering. Het meisje, du had dat meisje helemaal in de macht. Nou, je zag naar grieper, ik zei, een slik wel mij. Ja. Maar dan we dat nou even het vastjes, jongen, want dat kennen ze hier al wel. We zijn hier in de Westerijn. Nou, daarvoor. Zullen we dat even beziekje? Ja, dat kan je maar. Volgens mij doen ze al je mij. Doe hem al je mij. Goed zo. Wie ben van daar de sky? De keepje uit de waarden. Wie zit vol handelsgeest? Al Lucas beste aarden. Wie reis je maas betiet? De vraat in mijn goosje. Nee, wie versleep u net? Als dat sleept Jan doosje. Ja, de prijs, ja. Want wie binnen de keepje uit de Westerijn. Sagol is kriegel, maar niet verslaan. We fietsen, zij droeg of zij wit. Hij is jong altijd het heegste leert. Oh, wat maakt met die oude brol? Ik wil wel jongens de rommel net verkeerd. Dat is viesten, dat is Kogelvrij vast, mensen. Kogelvrij vast? Ja. We hellen start nou wij. Nou, dat zit erin. Ja, we doen het nog een keer, nog een keer. Mensen, ben de kleur voor niet een keer. Hier. En wie binnen de... Keerpleur. Uit de Westerijn. Sagol is kriegel, maar niet verslaan. We fietsen, zij droeg op zij wit. Is jong altijd het meeste leert. We kunnen jongen, maar wie met handel doen. Ja, wie met handel doen. Dan mag de prijzen direct in zijn. Is dat wat dat doen? Nachtpon. Nachtpon. Ja, dat lijkt het erop. Hebben we er even in plakken dan? Maar zie je wat hier... Ik ga je direct nog een anekdote bij. En wat? Een anekdote. Hoezo? Nou, ik ga een klant houden, die ga ik in je verkocht. Dat vroeg ik weer, dat zou wezen mij. Ja? En de jongens, haar man komt dus. Toen zei ze... Doe eerst de sleepkamer in, doe eerst lezen, een gruttel jacht op en ik kom dan. Want ik ga een verrassing. Oh, blender. Dat je stapt de sleepkamer in met een nieuwe nachtpoon en gebed eruit. Oh. En ze gaat van het bed zitten, toen zei ze de man, hoe vind je dit? Nou, je zei ook eerlijk wijze, man. Ga ik liever het nachthemd uit en gebed erin. Nou, is dat zo. Nou, mast begrepen. Ja, maar ja, het mensen weer er een beetje mee. Maar hast nog meer van die leuke dingen? Och, heer, jongens. Want dit is al een patiëntenwerk. Dit zijn zakophouders. Zakophouders, nou mag het eens even zien. Ben de liefhebbers? Ja, maar vast liefhebbers voor wijze. Vooral die je hem kan gratis passen, hè? Ja, dit is een vrouw in mij, maar doe helpt net. Je gaat net mij die vrouw je te passen. Dit is een tandem, daar kunnen we de jaren wel in, hè, of niet? Een tandem. Oh, die dit is een speciaal spul. Ja, sokken die beppen nog altijd aan, hè? Heerlijk, jongen, ja. Oh, heerlijk. Ja. Nou. Nou, maar even zien. Handel. Handel is, ja, dat is echt wat voor de keerpleur. Dit is de West-Reender keerpleur, jongens. Dat is echt wat voor de keerpleur.
is handel. Wie pak in, maar dat is je meer waard. Maar serregeer ik net. Het is te zutterig. Serregeer net. Die man had het toen omheen. Zou die wat houden? Ja, ik denk dat die man die wordt goed voor die broek. Oh, die man wil die broek hebben. Dat mag erbij wezen, want ze had er wel een beurs bij hem. Ik zal hem brengen. Ja. Ja, jongen, hele prijs, hè? Van een keerpleur. Hele prijs. Nou, doe maar wat dicht, want dat wordt je net. Het wordt je weert. Ja, het wordt je te weert. We pakken maar weer in. Dan maar... Die hamer even bij. Nou, die hamer even bij. Dan show even niet in verder gauken, want het wordt je niks. Ja, haast alles? Nou, we zullen nog een keer eens wij, want het wordt je net meer. Net terug. Je bent nog te laat, ik hoor je het net begrepen. Ja, het is gebeurd. Ja, niet je roepen, man. Nee. Zo, bij elke nog. We zijn alweer aan het einde van deze uitsturing. Wil je het nog eens rustig weer omzien? Sjoch de Joen, jij het zien op TV Friesland. Ontmoen. Ontmoen. Manamana. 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 Lokje mijn ijsko. Kom maar, ja. Nou, dit keer je het wel met de Franse slag, of net, meisje? Ja, nou, we kregen echt nog wat eten, dus we zullen Fransje niet nek even brouwen. Ja. Dit smaakt het best voor ons. Ik kreeg van mij 3 sterren. En hier ook al in. Hier er al in? jongen, ik nog een toetje. Dat is mijn, joh. Hier dat toetje. Sorry, ik meen dat ik die kreeg. Hast du ook in je, jongen? Smaakt het wat, Levi? Ja. Let roken. Ja, let maar gebeuren, joh. Nou, mensen, dit smaakt het hartstikke best voor ons. Du hast super in best in hier. Er maakt helemaal niks aan. Ik hoop dat de familie Bergsma en de rest er ook een beetje van genoten hebben. Smaakt het wat, Jan? Toppie.